Warme wandeling na de winter. Wauw, het is warm vandaag. Ja, geen dikke jassen meer. De zon is zo fel. Ik knijp mijn ogen dicht. Ik ook. Het voelt nieuw. De lucht ruikt fris. Ik ruik natte sneeuw en water. Kijk naar de blauwe lucht. Zo helder en diep. Ik hoor vogels. Ze zijn luidruchtig. Ze klinken blij, net als wij. De winter was te lang. Ja, ik voel me weer levend. Kijk, klein groen gras. Oh, het eerste gras. Laten we plannen maken voor de zomer. Ja, strand en ijs. En elke dag lange wandelingen. En geen koude wind. Mag ik mijn muts afdoen? Haha, nog niet? Ik doe het eerst. Stoer hoor. Ik probeer het ook. De wind is warm. Fijn. Ik voel me vrij nu. Deze dag is speciaal. Ja, als een nieuw begin. Wij zijn vandaag ook nieuw. Ja, alsof het lente in ons is. Een klein bloemetje bij de deur. Mam, kijk! Wat is dit? Oh, een klein bloemetje. Het is zo klein en dapper. Ja, het groeit in koude grond. Komt het uit deze harde grond? Ja, uit een klein zaadje. Hoe doet het dat? Het verlangt naar zon en leven. Laten we erbij gaan zitten en kijken. Oké, wees voorzichtig. Ik raak het niet aan. Goed zo, dank je. De grond is nog grijs. Maar de lente komt nu. Groeien er meer bloemen? Ja, snel veel kleuren. Als een groot bloemenkleed? Ja, overal in de tuin. Ik wil dit bloemetje helpen. Hoe ga je dat doen? Ik zal het elke dag bewaken. Tegen wind en kou? Ja, ik ben voorzichtig. Dat is heel lief van je. Dat maakt me blij. Ik ook. Het is een klein geluk. Een groot cadeau voor de bloem. En voor ons vandaag. Geluk is dit kleine bloemetje. Toerist en een heel slaperige beer. Hallo, beer, ben je hier? Ga weg, ik slaap. Maar de vogels zingen buiten. Ik heb niet om vogels gevraagd. Het is nu lente. Word wakker, Te vroeg. Kom later terug. de zon is warm en fel. Ik hou van donker en stilte. Ik heb een rugzak en eten. Ik ben niet je picknickvriend. Sorry, ik ben verdwaald. En dan vind je mijn bed. Lekker hoor. Je grot is groot en gezellig. Ja, mijn 5-sterren hotel. Slaap je de hele winter door? Ja, beste plan ooit. Maar je mist de lente. Ik mis niks. Ik slaap. Het bos leeft nu. Het bos is te druk nu. De vogels zingen mooi.
Ze zingen in mijn oren. Misschien één oog open. Eén oog. Oké. Nee, slecht idee. Je bent grappig, meneer Beer. Jij bent luidruchtig, mevrouw de mens. Ik ga nu. Sorry nog eens. Ja, graag. Doe de deur dicht. Doei. Slaap lekker. Eindelijk weer stilte. Picknick op de eerste warme dag. Wauw, het is warm vandaag. Ja, eerste echt warme dag. Laten we het kleed hier leggen. Het gras is een beetje nat. Geeft niet. De zon is sterk. Ik vind deze geur lekker. Ik ook. Natte aarde en eten. Ik heb vlees voor de barbecue. Lekker. Is het klaar? Nog niet. We hebben vuur nodig. Ik maak het vuur. Goed, ik snij wat brood. De winter was zo lang. Ja, ik voel me vrij nu. Geen jas, geen handschoenen. Alleen zon en frisse lucht. Hoe wil je het vlees? Niet te droog, niet te rood. Voor mij ook zo. We hebben nu meer vitamines nodig. Ja, na de winter. Kijk eerst de groene planten. Ha ha ha, de lente is hier. Het vlees ruikt zo lekker. Ik heb veel honger nu. Het is klaar, denk ik. Laten we samen eten. Zo rustig en fijn hier. Dit voelt als een nieuw begin. Rivier Blues. Kijk, de rivier is sterk vandaag. Ja, het ijs is bijna weg. Het water gaat snel en maakt lawaai. Het klinkt als muziek voor mij. Een zacht en diep geluid. Ik kan hier de hele dag kijken. Het water ziet er wild uit. Maar ook rustig, een beetje. Het weet waar het heen gaat. Ja, alsof het een plan heeft. Ik voel me rustig hier. Ik ook. Geen stress nu. De winter is eindelijk voorbij. Ik voel me licht vandaag. De zon is warm op mijn gezicht. Het voelt zo fijn en zacht. We moeten hier vaker komen. Ja, en gewoon stil blijven. Geen haast, geen lawaai. Alleen de rivier en wij. Ik hou van dit simpele moment. Ik ook. Het is genoeg. Hoor je het ijs? Ja, het breekt en beweegt. Alsof de winterdag zegt. En de lente hallo zegt. Ik voel me rustig en vrij. Ik ook. Alles is goed nu. Laten we nog even blijven. Ja, nog een klein beetje. Allergie versus Sakura. Wauw, kijk. Roze bomen. Hatsjo. Ik zie niks. Het is zo mooi als een droom. Voor mij is het een nachtmerrie. Ruik deze zoete lucht. Ik ruik pijn en pollen. Kom dichter bij de bomen. Nee, ik blijf ver weg. Je mist het mooiste uitzicht. Ik wil schone lucht, niet dit.
De blaadjes vallen als sneeuw. Ze vallen in mijn neus. Haha, je bent grappig. Ik meen het, hatsjo. Probeer dit masker, alsjeblieft. Een masker voor bloemen. Ja, je kunt nog genieten. Genieten. Met een masker? Waarom niet? Het is mooi hier. En er is ook gevaar. Kijk gewoon naar de kleuren. Ik zie roze en tranen. Blijf nog even, alsjeblieft. Alleen voor jou, mijn vriend. Dank je. Kijk, zo zacht. Hatsjo. Nog steeds erg sterk. De lente is magie voor mij. De lente is oorlog voor mij. Laten we een foto maken. Oké, maar snel alsjeblieft. Dansen tussen de regentruppels. Oh nee, regen. Zo plots. Haha, het is leuk. Niet erg. We zijn helemaal nat nu. Ja, maar het voelt warm. Neem mijn jas, alsjeblieft. Nee, kom hier bij mij. Waar gaan we heen? In deze grote plas. Meen je dat? Ja, spring met mij. Oké, plons. Haha, dat was leuk. Mijn schoenen zitten vol water. Mijn haar is helemaal nat. We zien er heel grappig uit. Maar we zijn heel blij. Zullen we ergens schuilen? Nee, laten we in de regen blijven. Ik ruik frisse lucht nu. Ja, als een nieuwe wereld. Luister, ik hoor donder. Ver weg, het is oké. Laten we een beetje rennen. Ja, rennen en lachen. Water is overal. Ik hou van dit moment. Ik ook, heel erg. Kom hier, geef me een knuffel. Je bent warm, ook al ben je nat. Beste dag van de lente. Hey Boom, slaap je nog? Opa Boom, word wakker. Ha ha ha, hij slaapt nog, Emma. Ik tik met een stok. Voorzichtig, alsjeblieft. Ik heb snoep voor de boom. Snoep, dat is grappig. Hij slaapt te lang. Hij rust na de winter. Waarom rust hij zo lang? Hij drinkt nu lentemagie. Magie? Waar is dat? In de grond, in de wortels. Gaat het omhoog? Ja, naar kleine knopjes. Als kleine riviertjes binnenin? Ja, kleine verborgen stroompjes. Ik wil ze horen. Leg je oor hier. Ik hoor zachte geluiden. De boom wordt langzaam wakker. Hallo Boom, ik ben hier. Hij wordt snel groen. Ik vertel hem mijn geheim. Dat is heel lief. Laten we hem snoep geven. Geen snoep, maar goede grond. Oké, snoep bij de wortels? Haha, voor de grap, ja.
Word wakker, boom, wees sterk. Straks lacht hij groen. Lentebloemenmarkt. Hallo, zoveel bloemen vandaag. Ja, het ruikt hier heerlijk. Kijk naar deze tulpen, zo vers. Ze zijn heel mooi en fel. En deze mimosa ruikt zoet. Oh ja, als honing in de lucht. Welke bloemen vind je leuk? Ik weet het niet. Moeilijk. Deze tulpen blijven lang goed. Echt? Ik wil bloemen die lang goed blijven. Ja, ze blijven mooi thuis. Maar deze kleuren zijn ook mooi. Mix van kleuren is heel leuk. Ik wil iets speciaals vandaag. Neem dan veel kleuren samen. Als een kleine lentetuin. Ja, in je handen. Ik vind dit een leuk idee. Ruik deze heel zacht. Oh, hij is zacht en licht. Elke bloem is als kunst. Ja, kleine stukjes mooi. Ik maak een groot boeket voor je. Dank je, maak het mooi en fel. Klaar, kijk hoe mooi. Wauw, het is perfect. Het maakt je blij. Ik ben al blij. Fijne lentedag. Dank je, jij ook. Crisis aan de grens van de seizoenen. Wacht, ik ben nog niet klaar. Sorry, je tijd is voorbij, oude man. Ik heb nog meer sneeuw. Geen sneeuw meer. We willen zon. Ik heb nog grote stormen. Mensen willen nu warme dagen. Ik hou van kou en ijs. Ik hou van vogels en licht. Kijk naar mijn laatste hoop sneeuw. Het wordt snel water. Dit is niet eerlijk. Kijk op de kalender alsjeblieft. Ik haat deze kalender. Hij zegt, nu is het mijn beurt. Ik heb meer tijd nodig. Nee, ik laat vandaag de lente beginnen. En mijn koude plannen? Stop ermee, alsjeblieft. Kou is nu niet goedkoop. Warme zon is ook niet gratis. Ik heb ijs en wind. Ik heb vogels en bloemen. Vogels zijn best aardig. Zie je? Jij houdt ook van lente. Misschien een beetje. Ga dan nu rusten. Waar moet ik heen? Ga naar Antarctica, daar is het heel koud. Oké, ik neem wat ijs mee. Goed, welkom lente.